De audities zijn west, de rollen zijn verdeeld en daarom kunnen begonnen worden onder repetities voor het Benny Pelospul 2012. Ik ben Guido en dit is BIS TV. Wist je dat het eerste stuk van het Benny Pelospul spelen is in de notarisstuur in Jorbert? Vrouwtje, wat is die functie in het AT? Nou, ik had de algehele leiding. Ik ben de regisseur en dat betekent dat ik de planningen maak. En dus zorg je dat alles een beetje bart. En het spul, dat is echt mijn ding. Maar eens alles een beetje regel je en dat is het wel. Ik ben hier samen met Akema en Jorrit om Vrouwtje te ondersteunen. Dus ik ben eigenlijk regieassistente. En ik ga apart met de kinderen met ze aan de slag om te werken bijvoorbeeld aan personageontwikkeling of om ze te coachen en aan de scènes te werken. Zodat je niet altijd met een hele grote groep bent, maar dat je ook eens een keer apart dingetjes kan oefenen. Werk je het verhaal over dit hier? In het kwad? Het gaat over een meisje die Hikke heet en zij is de stem van Lutje Wierum. En zij wil gaan optreden, maar haar stembanden die gaan kapot. En daar gaat het hele stuk over dat ze met haar broertjes en zusjes op zoek gaan naar iets voor haar stembanden weer goed te maken. Wat verwacht je van BIS 2012? Dat ik ervan wacht dat dit hartstikke leuk wordt. Ja. BIS TV jongeland. Het zwierte werk, de grootste kauwgomballen. Het zwierte werk, die super speculaas. Het zwierte werk, perfecte piepermunt. En Willy Wonka is de allerbeste baas. Hey ho! BIS TV jongeland. Wat voor rol spelen ze? Jildau, ik ben een jurylid. En bist er wat tevreden mee? Ja, heel erg, ja. Ik ben een dokter en ik ben een wilg. En wat heb je hem alle jaren oefend? Nou, de eerste drie scènes. Hoe ging dat? Ja, wel goed. De versjes, die wij solo moeten jongen en peertoneelstukjes. Wat mat hij hem alle jaren dwaan dan? Nou, ik ben een van de 7 broertjes en zusjes, dus ik moet heel veel zingen en heel veel tekst. Ik heb best wel veel tekst, maar ik moet eigenlijk heel veel doen, dus het is moeilijk om wat te zeggen. En Do? Ik met zang en doens, maar vooral doens en dat is ik heel leuk. Waar hast je het meeste zin in dit hier? Om de generalen en zo en op het podium te staan en voor mensen kunnen te jongen en zo. Nou gewoon, de hele ervaring is gewoon leuk. Het is leuk om te doen. Je hebben nou een indruk gekregen van hoe dat al jij gaat met zijn repetitie van het Benny Pelospul. En dan komen de weekend zult AT druk bezig gaan met de band om de scènes bij elkaar te brouwen. Volgende keer gaan we zien hoe vier dat ze binnen. En wil je ook niet missen van BIS TV? Abonneer dan op je YouTube kanaal of volg je ons op Twitter. Ons volgende keer.